De vierde editie van Popronde Venray staat weer voor de deur. Op zondag 3 november barst het muziekfestival los. Er wordt gespeeld op 11 verschillende locaties. Het is voor het eerst dat er een winkel meedoet. Het is altijd zo geweest dat de popronde in Venray valt altijd op een zondag, maar nooit een koopzondag. Dus dit jaar doet er voor het eerst een winkel mee die bereid is speciaal voor de popronde op zondag open te gaan. Dat is J&R Schoenen. En daar is de opening volgende week om 1:30 's middags met Laura. Ik zal er komen, ik zal er zijn, ik ben er nooit. Ik moet geloven, ik moet jagen naar dromen, ik ben de prooi. Ook al is het niet waar, zeg mij dat het goed komt. Zeg dat het goed komt, al is het te laat. Zeg mij dat het goed komt. Zeg dat het goed komt. Het is eigenlijk de kans voor nieuwe bands, nieuwe opkomende talenten om buiten hun eigen regio op te treden. Dus ze kunnen ook niet in een eigen thuisstad spelen, maar juist daarbuiten. En tourervaring op te doen en natuurlijk door te breken met nieuw publiek. Dus je kunt misschien wel de talenten van de toekomst nu al zien in je lokale kroeg. Want zijn er in het verleden nieuwe talenten ontdekt? Heel veel, ja zeker. Er zijn heel veel talenten doorgebreken via de popronde. Ja, noem een Kensington, De Staat, Rondé, Chef Special. Ze hebben allemaal ooit met de popronde meegedaan. Wat kunnen mensen verwachten? Heel veel live muziek, heel veel talent natuurlijk. Heel veel, hele goede sfeer. Dus elk jaar is het een succes gebleken. En ik verwacht dat het dit jaar niet anders zal zijn. Waar kijk je zelf naar uit? Alles. Ja, van A tot Z, van de opening tot de afterparty. En alles daartussenin. Dus ja, ik heb er heel erg veel zin in. Het volledige programma van Popronde Venray is terug te vinden op internet.